welkom bij een nieuwe PC-build van Kijk Alles. Wij gaan vandaag een Ryzen 9 3900X gaan we inbouwen voor een klant voor ons. Met een MSI Tomahawk B550. We hebben hier momenteel 16 GB RAM liggen. Vandaag hebben we de RAM-stickjes van G.Skill. F4 3000C, 16 of CL16 trouwens. Een powersupplytje van 650 wattage van Antec en een mooi kastje van Charcoon. Dus laten we maar beginnen. Ik had hem al een beetje in elkaar gebouwd. Processor, koeler al opgebouwd. We hebben vandaag ook nog een 1 TB harde schijf erbij. SSD komt er nog bij in, alleen de klant had hem nog niet besteld. Dus laten we maar gewoon direct erin duiken. Even kijken. We beginnen direct met de RAM-stickjes. Die gaan we vandaag inbouwen. Zo. We hebben direct de RGB kabeltjes. Moeten natuurlijk ook aangesloten worden, dat is altijd mooi. Zie ik nu dat ik de goede heb aangesloten, zeker. Zo. Nu gaan we deze even mooi kabelmanagement. Dat moet ook gebeuren. Zorg ervoor, deze heeft momenteel 4 pins, dus dat is 12 volt in plaats van 5. Je hebt ook op het moederbord 3 pins zitten. Als je hem verkeerd aansluit, dan zijn je ledjes waarschijnlijk direct kapot als je hem aanzet. Of ze werken niet goed. I know, but someday you have to, you want to conclude that because you cannot play. I understand the fact. Yeah. Sluit ik even de USB aan, dat je via de software kan remote controllen. Dat is ook belangrijk. Gaan we direct even de power supply inbouwen in de kast. Dat is ook handig. Daar beginnen we direct mee. Dat vind ik altijd het fijnst als we daarmee beginnen. Dan kan je direct de kabels ook goed trekken voor waar de kabels naartoe moeten. Zo te zien hebben we een mooie open kast gekregen die de klant wil. Mooi open. Jammer genoeg niet heel veel kabelmanagement. Het kan weg halen, zeg maar, met de kabels. Maar dat maakt niet uit. We regelen dat het goed komt. De meeste mensen waar ze een fout mee maken is de ventilator van de power supply, die zit aan de onderkant. De meeste mensen doen het soms aan de bovenkant als exhaust. Ik plaats hem met deze kast plaats ik hem aan de andere kant, dus gewoon aan de onderkant, dat hij zijn eigen lucht intake heeft. In plaats van die de lucht van de kast pakt. Zo, ga ik heel veel schroefjes erbij pakken. Ik ga hem direct monteren. De 4 oldschool schroefjes die er altijd bij zitten.
Kijk anders. Ja, ik denk ook nu we gaan beginnen met het moederbord inbouwen. Dat is makkelijk. Want we hebben alles al erop geïnstalleerd. Zodat we in één keer erin kunnen plaatsen. Alle standoffs die zitten er al in. Daar moet je echt voor uitkijken. Sommige kasten die hebben niet direct ingebouwd. Dat zijn van die hele kleine standoffjes aan de achterkant. Van de backplate, van de kast zelf. Soms moet je uitkijken. Sommige moederborden hebben een aparte EAO. Die moet je nog in de kast zelf bevestigen. Bij deze zit hij er al direct bij op, zeg maar. Voor de wat langere afstanden gebruik ik nu momenteel de iFixit toolset. Die heeft een verlengstukje erbij zitten, dat je er wat makkelijker bij komt. Niet zo alleen niet vallen. Zo. Momenteel gebruiken we de 1070 Ti voor deze build. De persoon gaat nog een andere videokaart aanschaffen. Maar die komt er later in. Voordat we dit doen, is het belangrijkste nog. Haal even de PCI slots van de koffers daar aan de achterkant even weg. Dan komen er wat makkelijker bij. Plus, je kan je videokaart normaal inbouwen. Anders past hij er niet in, helaas. Dit zijn losse brikkers. Deze moeten uitbreken uit de kast. Dus kijk altijd naar de bovenste PCI slot, de 16 keer. En align hem met de videokaart. Nou, deze heeft er momenteel 2 die eruit moeten. Dus gaan we de 2 uitdrukken. Zo. Kabeltje een beetje aan de kant. Hang hem er recht voor. Kijk dat je aan de achterkant naast het moederbord precies door de kast heen gaat. Dat je hem echt goed erin drukt. Beetje kracht zetten en je hoort in één keer klik. Zorg altijd, als je 2 schroeven hebt, bevestigen zullen ook beide voor de videokaart. Dan hangt die altijd zo recht mogelijk. Zo. Dan gaan we momenteel de kabels direct trekken voor de processor en de moederbord en zo. Even kijken. Dit moederbord heeft helaas geen cable management voor de processor. Die moeten we direct voor het moederbord langs heen trekken. Zo jammer bij deze kast. Hij kost 65 euro. Niet zoveel, maar dan krijg je wat minder cable management. Dus hij moet helaas lelijk langs de videokaart op of eroverheen. Nu ga ik de kortste weg nemen als dat kan. Nou, ik kan er ook voor langs halen. Eventueel toch nog een beetje cable management. Zorg dat je de goede pins hebt en niet de PCI Express. Als je die pakt dan komt de verkeerde power over je processor heen. Dan kan je eventueel je processor kapot maken. Dat wil je natuurlijk niet. Ik wil het toch nog een beetje mooi afwerken. Helemaal via de buitenkant. Dan ziet het toch wat mooier uit. De 24 pin, die is het belangrijkst. Zorg dat je die goed erop drukt op het moederbord. Druk niet te hard. Zorg wel dat je het moederbord ondersteunt. Voordat je er doorheen drukt. Dat is ook zonde. Zo, bij deze ging wat makkelijker, omdat deze power supply eens een keer gebruikt is.
Zo. De PCA, die gaan we ook direct achterlangs en er overheen laten komen. Dan gaan we nu de harde schijf monteren. Momenteel hebben we een Seagate, verre een erg oud ding. Ik zie trouwens dat het een 2 terabyte is. Hij komt uit, denk 2015. De rij is redelijk vast, niet al te strak. Er zitten rubbertjes namelijk tussen. Omdat de harde schijf natuurlijk draait, dan krijg je van die rare geluiden soms. Als hij een beetje los zit of tegen het ijzer aan zit. Bij het moederbord wordt als goed is standaard altijd 2 SATA-kabels meegeleverd. Nu heb ik momenteel, dat hier in een soort van hoekje zit, hebben ze momenteel ook eentje meegeleverd in een 90 graden hoek. Die ga ik nu momenteel gebruiken. Nu gaan we de frontdiode aansluiten. Dus de power switch en de HDD switch of LED. Zo. Eigenlijk zit de computer nu helemaal in elkaar. Op dat backpanel en een beetje cable management aan de achterkant. Ik wil alleen eigenlijk eerst zeker weten als de computer echt daadwerkelijk opstart. Dus die wil ik nou echt eigenlijk eerst gaan testen. Dat kunnen we direct gaan doen. Nu we bij het testen zijn. Nou ja, je ziet het al, hij gaat direct aan. First time boot, dus het duurt even. Dan gaat het hele proces door. De nieuwe CPU is geïnstalleerd, RAM en de rest. En ik krijg beeld. Na het allemaal instellen van in de BIOS en zo, willen we nu nog even een testbench doen van Cinebench, de R20. Nou zie je, uiteindelijk had hij al een test voor gedaan, dus zat hij op 7078 punten. Nu zitten wij op 7013 punten. Nou, dat is een hartstikke mooie score voor deze processor. Ik had nog even een andere testbench gedaan. Uiteindelijk kwam die op uit 92 graden, kwam die op maximaal uit met de stokkoeler. Nou ja, dat mag hij hebben. Hij mag maximaal 100 graden hebben.
Voor de rest is ja, in principe deze hele build geslaagd. Bedankt voor het kijken. Jullie nou ook zelf een zelfgemaakte computer hebben? Kom dan alsjeblieft naar www.kijkalles op de website.nl of bel even naar onze winkel. Dan kunnen we altijd een afspraak met hem maken. Bedankt.